Iedereen heeft een leuk verhaal. Over wat? Ja, zeg het maar. Over voetballen of over wat? Over voetballen bijvoorbeeld. Voetballen jullie ook bij een club? Ja, Ja? Olympia. Ja, bij Olympisch in Veld. Ah, het is wel allemaal hier in het dorp. Ja. Oké. En waar voetbalt hij? Hij is ook bij mij in het team, bij Olympisch in Veld. Oké. En welk team is dat? U14. Wij worden nu U15 bij Olympisch in Veld. Oké. Dus jij bent dan 14 denk ik? Nee, ik ben 13, bijna 14. Maar ben je goed dan? Ja, een keeper. Oké. En welk team speel jij? 13. Wat? Ook onder 13? Ja. Oké. En welke positie? B. Ja, maar voorin of achter aanvallen? Nee, voorin. Voorin? Ja. Dus jij maakt Aanvallen. doelpunten? Ja, Oké. doelpunt. En jij? Keeper. Echt waar? Oké. En dat ben je eigenlijk altijd geweest, keeper? Ja, altijd. Soms ben ik ook voorin, omdat we twee keepers zijn. We doen eigenlijk om de beurt te spelen. Eén wedstrijd ik en één wedstrijd de andere keeper. Oh, dus jullie wisselen elkaar af? Ja, ik speel ook links voor, Oké. als ik speler ben. Ben ik speler en keeper. Maar wat doe je het liefste? Ja, keeper. Toch? Mhm. Oké. Maar ja, er is vanavond niet veel te doen voor jou dan. Nee, maar soms wel. Maar krijg je ook bij Olympia, krijg je daar speciale keeperstraining? Ja. Ja? Oh, dat is goed. Ik ook keeper en aanvallen. Jij keept ook? Ja. Goed. En jij? Hij is verdediger. Oké. En dan gaan jullie met dit weer, het is nog bijna 30 graden, Ja. dan gaan jullie voetballen. Ja. Maar jullie wonen hier in de buurt? Ja. Ja. Oké. En waar zitten jullie op school? Ik zit nu in Paschool Schijnveld voor de laatste jaar. Oké. Ik zit in Bronsum in Kompas. Oké. En jij? Ja, ik ook. Ook? Wij zijn Ja. dezelfde school. Oké. En in welke groep? ISK 6. Oké. Is leuk? Ja. Ja? Wat is er leuk aan die school? Leren of spelen. Gymzaal. De gymnasium. Gymnasium? Ja. De gymzaal? Ja. Oké. En wat gebeurt er in de gymzaal? Voetballen, alles. Dus op school ook veel voetballen? Ja. Ja. Eén les in die week. Is maar 1 les in de week? Ja. Oké, dat is niet veel. Ja, niet wel. Maar wat vind je van de andere dingen op school? Mathematics. Wiskunde. Wiskunde. Ah, dus je vindt wiskunde leuk? Ja. Oké, Ook een zwemles is leuk. zwemles? Ja. Oké. En wat vind jij, wat is jouw leukste vak? Ja, maar je leukste vak als we naar gaan gymmen en we mogen met de ballen spelen. Kijk. Echte sportmannen. Maar hij zegt ook nog van wiskunde. Is er ook nog een ander vak wat je leuk vindt? Ja, ik vind rekenen en spelling. Toch wel slimme jongens. En jij? Jij vindt de gymles ook leuk? Ja. Ja. En wat nog meer? Dit is voetbal ook. Jij vindt alleen voetbal leuk gewoon. Oké. Ja. Ja, niks mis mee. Ja. Hey, en is er in Schinveld wat te doen? Voor jongens van jullie leeftijd? Ja, hier is een speeltuin in de buurt. Ja, die heb ik gezien. Ja. In het bos eigenlijk, hè? Ja, hij is morgen open. Is dat wat? Ja, Ja. er is een kleine zwembad in en Ook een trampoline. ja, een Oké. trampoline vindt iedereen daar leuk. Oké. Hey, en wat willen jullie later worden? Ja, Ik wil dokter worden. Oké. En waarom wil je dokter worden? Ik wil de mensen helpen. ik wil Oh, geld dat- verdienen. Ja, Nee. de ene zegt veel geld verdienen en de ander zegt mensen helpen. Wat Ja. is voor jou zelf het belangrijkste? Die mensen helpen. Ja. Ook die geld verdienen. En hoe lang weet je dat al, dat je dokter wil worden? Wat? Hoe lang weet je al dat je dokter wil worden? ده صار لك تعرف انه بدك تكون حارس انك بدك تكون دكتور
Van groep, van ik kleine, Oké, van 5 jaar of 6 jaar. oké. En wat sprak je nou met hem, Arabisch? Ja. Oké. Komen jullie uit hetzelfde land oorspronkelijk? Ja, Syrië. Land wij drieën. Alle drie uit Syrië? Ja. Mhm. En waren jullie alle drie ook min of meer tegelijk hier? Nee, hij is 1 jaar hier en wij kennen elkaar niet. We zijn in 1 maand vrienden al. En wie is er pas net hier dan? Hij is 1 jaar. 1 jaar hier. Nee, een jaar half. En 1,5 jaar. Ja, En jij? Ja, ik ben een andere 6 jaar ongeveer. Oké. En jij? 2 jaar zo. Maar jullie, even kijken, jullie zijn broers, hè? nee. Nee, vrienden. Vrienden. Ja. Ja, Oké. vrienden. Maar jullie kenden elkaar dus niet, eigenlijk. Nee, door voetballen kennen we elkaar. Dat we vaak samen gevoetbald en elkaar in de voetbalveld zien. En wat vinden jullie van Nederland? Die Ja, vinden het het is best een leuke land met die mensen die in zitten en die leuke mensen zijn. Dat ze gewoon liefde de anderen zijn en ze voetballen leuk met elkaar. Wij trainen ook leuk met trainers en alles. Ik vind gewoon hier die mensen gewoon leuk hier. Dus jullie amuseren je wel hier? Ja. En, maar mis je Syrië niet heel erg? Jawel, maar ja, mijn vrienden wel. Heb je nog contact met je vrienden? Ja, Hoe dan? via de telefoon. Dus, en hoe gaat het met je vrienden in Syrië? Ja, het gaat goed, maar soms gebeurt veel oorlog in Syrië, daarom. En dan gebeurt veel oorlog, daarom ben ik neergekomen eigenlijk. Ja. En nu is het nog steeds. En je vrienden kunnen daar niet weg? Of hoe zit dat? Ja, ze zitten al in thuisdeel, dus ze kunnen niet naar buiten en ze kunnen bijna niks doen. Maar nu is het een beetje rustig, kunnen ze een beetje iets doen buiten. En welke stad is dat? Of is dat... Ja, het is in Daraa. Oké, is het een grote stad? Ja, best wel. Oké. Dus zij kunnen niet zo makkelijk buiten gaan voetballen zoals jullie dat hier doen? Ze hebben eigenlijk geen grasvoetbalveld. Ze hebben gewoon stenen voetbalveld. En in Syrië voetbalde je ook al? Ja, Ja? ik ben 7 jaar. Oké. En ik ben hier toen ik 9 was volgens mij. Ja, 9 of 8,5. Oké. Zou je, stel nou dat het weer een beetje rustiger wordt in Syrië, zou je dan terug willen? Ja, voor 1 keer misschien, voor 1 keer te kijken wat er met mijn vrienden is en met mijn opa en oma. En daarna kom ik weer terug, niet gewoon de hele tijd daar wonen. Dus je bent eigenlijk wel een beetje thuis hier. Mhm. Nou, mooi. En waar wil jij dokter worden, in Nederland of in Syrië? Nee, Nederland. In Nederland. Ja, in Syrië is eigenlijk moeilijk om dokter te worden. Omdat ze eigenlijk daar die dokters ja, niet zoveel geld verdienen en eigenlijk niet veel mensen daar naar het ziekenhuis komen omdat eigenlijk veel oorlog daar is en niet veel mensen naar buiten gaan, daarom. Maar sommige ziekenhuizen zijn vol met mensen door corona een klein beetje en door de oorlog. Dat ze wel geplaceerd of gewoon doodgegaan. Jij zit nu op Kompas in Brunsum, hè? Ja. Denk je dat het voor jou gaat lukken om dokter te worden? Oh ja. Ja? Ja, daar kan alles. Mijn cijfer goed of mijn niveau goed. Kijk naar HAVO-school gaan. Daarna naar VMBO. Daarna naar hoger. Daarna naar dokter worden als ik ouder. Je hebt eigenlijk je hebt de route al een beetje uitgestippeld, hè? Je weet waar Ja. je naartoe wil, hè? Ja. Dat is mooi om te zien. Ik hoop dat dat gaat lukken. Ik hoop dat je dokter wordt. Ja. En dat je mensen kan gaan helpen. Mooi verhaal. Zou jij geen dokter willen worden? Ja, eigenlijk niet. Ik wil eigenlijk weer met kiepen doorgaan. Als dat niet gaat, wil ik iets met bouwen te maken, huizen bouwen en zo. Klinkt ook goed. En jij? Ik ga lekker voetballen. Ja, voetbal is leuk. Maar dan moet jij ook goed zijn. Ja. Is, Ja, hij, is- is hij goed? Hij is nog nieuw in voetbal, dat is de eerste maand voor hem op voetbal, daarom is hij nog een beetje niet zo goed. Maar nu is hij wel beter in de zomervakantie geworden, of bijna. In de zomervakantie wordt hij wel beter door trainen. Kan hij van jou ook nog een beetje leren?
Ja, ik ben keeper niet zoveel, maar... Nee, maar je was ook linksvoor, zei je. Ja, maar... Als je niet keept. Ja, maar zo, ja, ik kan niet zoveel trucjes eigenlijk. Ja, wat is wat is... Ik vind het geweldig. Mooi, hè? Ja. Ja, we maken nog helemaal gekeken, ja. Ze horen erbij. Onderweg, ja. Ja, maar die mensen zeggen, jullie horen erbij hier. Is dat mooi? Ja. Hey jongens, leuk om even met jullie gekletst te hebben. En ik wens jullie heel veel succes. Ja. Ik wil één ding zeggen. Intermagnoen. Oh. Wat zegt hij nou? Jij zei dik, ja, is... Jij gek. Ja, ik ben ook gek, ja.